Welcome, dames en heren. Oké, dames en heren. This year is 10 years sinds ik ben on YouTube. En ik ga een quiz doen. En als je weet, wie is de artist voor deze music? En wanneer was het gepubliceerd? Het is nou weg. Ik ga een onder de link voor jullie daaronder. Geef de 3 antwoorden op. En door de 3 antwoorden op te geven, win jullie een dikke card. Oké? Ja. Oké. De music is weg. Okay, this is one. Okay, wie is the artist? Wie is the artist? When was the music? Wanneer komt the music out? Wie is the artist? And was the music produced here in Jamaica or in New York? That is the question. Nou, dat is de vraag. Nou, we gaan even door. Waterman mensen. This is your lezing for the month of April. Waterman mensen, Waterman mensen. In your house zit je geheim komt out. Waterman vrouw, whatever geheim heb je, het komt best wel out in de maand van april. De energie van de moon is in your house en daar zit wat geheim. Jullie vrouw is verdrietig omdat de geheim is boven water gekomen. Sommige van jullie vrouw wil niet mens weten hierover. Nou, de 2 eerste weken van de maand van april hebben mee te maken met de ram. En de derde en vierde week is de energie voor de stier. En dit is zeer, zeer positief. De energie van de stier. Omdat jullie have the same frequency. Dus de tweede week en de derde week zal best wel positief uitkomen voor jullie. Nou, de center van je lezen is some sort of a fraud. Some sort of a fraudulent situatie dat is gebeurd. Wordt gestopt, oké? Directe stop in. Nou, als we bekijken je eerste huis, je hebt een vijand, een ram, leeuw of een boodschappenman is je grootste vijand, oké? Soms soort, ja, je intuïtie geeft je zo een gevoel over een ram, leeuw of boodschappenman. Je intuïtie is correct. Deze man vindt en heeft zoiets als een haat tegen jou. Oké, dus wees voorzichtig. Iemand dat je bent in een relatie met is alleen gebaseerd op geld. Deze persoon houdt van geld. Dus sommige van jullie is in een relatie met iemand, maar de relatie is niet gebaseerd op liefde, maar is gebaseerd op geld. Materialistic winst, wat hij of zij kunnen krijgen. Als je hebt iets, zoiets als een web, de zaak gaat beginnen geld te draaien. Alles wat te doen met internet, media, dat soort van ding, het gaat draaien. Waterman mensen, je geld zit in de derde huis. Sommige van jullie is zoiets als je moeder of je partner. Is degene met het geld. Oké, sommige van jullie komen achter dat de divine, je divine feminine, is degene met de geld. Oké, jij hebt geen geld. Kijk, divine masculine en divine feminine. De divine feminine is altijd degene met de geld. Oké. Dan we kijken de energie van de auto. Er is iets met de auto of iets met de reis. There is some sort of a geheim surrounding a rise, and some sort of a geheim surrounding an auto, and some sort of a rise. Okay, there is some sort of a problem with the auto of rise.
Sommige van jullie kunnen worden geblokkeerd of gecheckt of onder some sort of onderzoek, oké? De energie van de politie met een alter, er is iets met de alter, iets met een alter. Nou, we zien verdriet voor een Leo. A tower moment is hier voor Leo. Groot verdriet voor een Leo. Een maakpersoon wil zichzelf beschermen van jullie Waterman, omdat de maakpersoon komt achter dat jullie Waterman en de boodschappen hadden een grote geheim. Dat hij of zij was niet van op de hoogte. Dus some sort of a geheim van jullie Waterman en een boodschap is nou boven water gekomen. As iets vals. You en de boodschap as iets vals gedaan. En de maakpersoon zit zichzelf te beschermen daarvan. Dan hebben wij de energie van de rechter. Sommige van jullie Waterman wil een nieuwe start. Hier de energie van een nieuwe start. Maar ik zie dat een weeskal heb je gesnitcht aan jou. Een weeskal recognize wat je zit om te doen. Een weeskal is nou van op de hoogte en heeft inzicht en gaat even aan je snitchen. Een weeskal gaat vertellen iets over dat je wil some soort van nieuwe start. En de rechter die gaat nee zeggen, je krijgt dus nieuwe start niet. Dus een weeskal gaat snitchen aan jullie. Ik zie some sort of a conflict met een Leo, maar is zoiets als een override of some sort of deze persoon krijgt help of bescherm van een institution, oké? Dus ik zie some sort of a problem, de eind voor een Leo, maar een Leo krijgt some sort of a bescherming van een institution. Okay, so a tower moment on that pick me. There is a boodschappenvrouw that have some sort of a jealousy. And deze boodschappenvrouw is so it says pick me, ik. Now, deze vrouw is full of jealousy. And a tower moment komt aan deze vrouw. Okay, ik zie een blond vrouw. Het is een situatie waar sommige van jullie is trek gegaan met een blonde vrouw. Een vrouw dat, het is zoiets als je recycle een relatie. En deze blonde vrouw, die wil je niet. Weet je, het is echt zielig. Het is echt een zielige situatie. Want deze, ik weet niet wie je bent, maar je zit zielig. Iedereen kijkt je zielig aan. Iedereen recognize, ja, deze vrouw wil je eigenlijk niet. Weet je? Het tower moment voor u en deze vrouw. Ja. Ja, ik zie some sort of a problemen, rise problemen voor een boodschapper person, een standbook person. Voor sommige van jullie, als je ouders, moeder of vader is standbook, die gaat eindigen in de ziekenhuis. Zoiets als deze persoon moet reizen. Ergens, maar op de tijd voor de reizen, dan deze persoon eindigt in de ziekenhuis. Oké, iets met ziekenhuis, de veer van zware. Iets met ziekenhuis, oké, een van je ouders. En ja, is zoiets, misschien gaat ze op reis en dan wordt ze ziek. Oké. Dus, Waterman vrouw, verdriet voor jullie Waterman vrouw, zo'n soort van geheim dat je hebt gehouden, is nou boven water gekomen. En je schaamt je dood hiervoor. En de waarheid is echt out. Je wilt dat dit over, maar het is echt nieuw. Dus iedereen zit daarover te praten. Voor jullie zakenman. Jullie zakenman had some sort of a contract, fraud contract gecreëerd. Je had iemand identity copy en een fraud contract gecreëerd. En mensen is nou achtergekomen wat je hebt gedaan. Oké, Venus is in Aquarius. This is that the override of authoritarian. Achtergekomen dat jij zakenman, was degene dat create some sort of a fraud contractual overeenkomst van iets. Iemand anders data en informatie gebruikt om some sort of a fraud contractual overeenkomst. Dus je create some sort of a fraud.
Dus mensen is daar onto jou. Ja, mensen al recognize. Dus het oude moment voor Waterman dat is in een relatie met een boodschatte vrouw. Deze boodschatte vrouw is zeer jaloers en wil iemand anders property en iemand anders dingen. Het is dat sommige van jullie Waterman en deze vrouw heeft altijd fraud gepleegd. Fraud, verzekering, fraud, bankfraud. Het is niet de eerste keer dat jullie Waterman en deze boodschattevrouw. En dat is de reden waarom ga je nou terug bij deze boodschattevrouw. Omdat je gaat met haar trouwen. Zodra je gaat niet in de gevangenis, maar ze gaat het niet echt doorgeven. Jij had gewoon... Een Waterman had gewoon een fraud contractual overeenkomst door het verbruiken van iemand anders data en informatie te geven aan deze boodschattevrouw. En deze boodschattevrouw wordt gepakt. Het oude moment van deze boodschattevrouw. Omdat mensen recognize dat deze boodschattevrouw is niet de original person voor de data en informatie dat ze draagt. Fucking criminals. Goed, child. So pick me, get fuck. Pick me, dat betekent is iemand dat wil altijd, weet je, ja, ik. Dus ik. Dus is pick me, so get fuck. Je ziet, heel veel mensen zien mensen en weten niet echt mensen leven, weet je. Sommige mensen zien mensen en wil dingen van mensen, maar weet niet. Wil gewoon andere mensen informatie en data, weet je. En het is iets wat jullie Waterman hebben met deze vrouw meerdere keer gedaan bij mensen. Mensen identificatie, verzekering fraude, bankfraude, allerlei fraude gecreëerd. En mensen gaan dat nou best wel zien. En mensen nou recognize dat het is niet de eerste keer jullie Waterman en een boodschappevrouw hebben fraud gepleegd. Zo, jaloezie komt tot een einde, omdat het is iets wat een boodschappevrouw wil hebben. Een boodschappevrouw wil best wel iemand anders data en informatie hebben, omdat deze persoon is meerdere keer opgepakt voor diefstal of criminal activity. En wil iemand anders informatie hebben om een nieuwe start te krijgen. Jullie Waterman had some sort of a fraud contractual overeenkomst van je werkgever gebruikt om aan je liefde te geven, om een nieuwe start aan je liefde, omdat jij en je liefde is twee fucking criminal. Dat moet hier niet in de normale omgeving, in de maatschappij gaan leven, maar even in de dingen gaan zitten. Jullie zijn gewoon criminals. Kom niet met elkaar daar, kom in de omkeer. Dus some sort of a new start, omdat ik zie dat iemand, iemand wil even vlucht. Gaat op de vlucht. Met zijn criminele fuck buddy of zijn criminele liefde van zijn leven. Omdat die hebben crime in Nederland gedaan en die wil vluchten. Maar is zoiets dat de Nederlandse authority nou recognize wat die mensen heeft gedaan en die wil gaan vluchten. En die gaan nergens. Nergens, nergens, nergens. Nergens. Dus ja, Waterman vrouw. Soms dat het geheim is, come out in april. Ja. Ja, jammer, maar het is wat het is. Dames en heren, als je iets slecht doet, het komt altijd uit, oké? Dan zien we iets met de hoge prinses. Nummer 22 is heel zwaar. Je komt achter iets. Zelf kom je achter iets. Zelf kom je achter dat de Ramley of boodschap de man haat je. Zelf kom je daarachter. In de vierde huis, iets over haar huis. And it's like you rise naar huis of you have a house in another plaats. Maar je wil ook een auto. Here it is. The chariot. The old princess twice. Some sort of a geheim over a auto. Okay, en zo is het mensen hou je in de gaten met deze auto. Some sort of a geheim over een auto. Mensen hou je in de gaten. Dus, als ik heb gezegd, je bent in een relatie met iemand, een tweeling.
is zoiets als je bent met de boodschappen, maar je bent met de tweeling ook. Maar die twee mensen, het is geen liefde wat de mensen hebben voor jou. Het is gewoon, ja, je kan de geld binnenbrengen. You know, dat is wat, ze zien je gewoon als een geldklapperij. Geen van deze mensen, er is geen liefde op de board. De liefde is in de tweede huis. Daar komt de liefde valt in de tweede huis. Omdat whoever je bent in een relatie met, is alleen in de relatie voor geld. Niet voor liefde, niet voor echt liefde. Dus ja, is zoiets als, sommige van jullie was gewaarschuwd door je moeder. Ik weet het niet, als het is een moeder of een empress. Ik ken iemand die doet lezen, heb ik gewaarschuwd over iemand. En nou alles is nou boven water gekomen. De ogen prinses, er is heel veel geheim surround you. Mensen hebben heel veel geheim tegen jou. Oké, heel veel geheim. Ja, communicatie tussen u en Leo. Leo behind ook some sort of a connectie. Ja, een tweeling gaat zichzelf beschermen. Een maag gaat zichzelf beschermen van jou. Some sort of a new start that you will. Een weeskal hebben. Een weeskal hebben gewoon. Ja. Jou opgegeven dat je gaat ergens nieuw beginnen. Ja, de end voor een Leo. Leo gaat weglopen of Leo behind ook some sort of a connection. Ze pikt me deze boodschappenvrouw, dat is zo jaloers. Je criminal body. Voor sommige van jullie, ik kom zoiets als is je moeder. Maar ik kan me niet voorstellen dat de moeder is zo jaloers van iemand. Maar ik kom zoiets op als is je moeder. Maar het is niet goed. And a stand-up person behind a situatie en win een rechtszaak. Oké, dus je moet niet tekenen een stand-up een rechtszaak op, want er is geen win. Oké. Verdriet is hier. Verdriet is hier. En de verdriet is voor Waterman mensen. Oké, er is groot verdriet voor Waterman mensen. Dus dames en heren, het is zwaar. Het is zwaar. Het is over... de eerste huis en de tweede huis is zwaar. Is iets over je geld. Maar is zoiets als... Iemand wil je gewoon voor de geld. Niet voor de liefde. Er is geen liefde on the board. Niks. Er is niks met liefde. Er is niks met Venus. Wat zit in Venus is de sun. En deze boodschap is gewoon blij dat ze is op vakantie met jou. Of je komt haar even opzoeken of whatever. Want deze boodschap verwacht some sort of a documentatie. Dat je kan haar terug meenemen naar Nederlands. Maar jullie komen voor een groot verrassing. Ik weet het niet hoe criminal mensen leven met zichzelf. Weet je. Goed. Maar ja. Dus de dood is in de 8th house. En het is een affair, een connectie dat je had met een Leo. Dus komt tot een eind. Deze Leo maakt het af. Jij maakt het af of een Leo maakt het af. Verdriet voor een Leo. Soms soort van communicatie tussen u en een Leo. Een Leo gaat besluiten you en die gaat weglopen. Dus de twee blik voor de liefde. This liefde maakt me bang. 15 de energie van de dove. Je maakt mijn... Je wil dat ik iets slecht tegen jou doe. En dit is dat ik moet mezelf even gebalanceren uit. Oké. Dus, weet je... De nummer 15 is echt noodgoed. Oké. Nummer 15 is echt noodgoed. En nummer 15, want this is some sort of a liefde, some sort of a connectie. Wat je hebt met een boodschatten. Of een leer of een ram. Maar this energy van de dove is dat je haat. Stiermaak of steenbok. En die zijn, zoek mezelf uit. En deze is dat ik heb balance nodig. Dus je zit dus met de tweeling, een weeskal om te vertellen. En met de kreef en de scorpion en de Pisces, nee. Oké.
Dus ja, dames en heren, het begint met jezelf, oké? Als jij vanuit jezelf niet is goed, dan je kan niet liefde aan anderen geven. Zo is het. Namaste.